En waar brandweer is, is meestal ook vuur. Op een ponton werd een kleine brand gesticht. Met oude stoombrandspuiten werd gedemonstreerd hoe men vroeger een brand bluste. Op deze spectaculaire wijze werd de zaterdagavond afgesloten. Alle vroegte waren de bezitters van oude stoommachines, onder wie veel Engelsen, Duitsers, maar ook veel landgenoten, op het terrein achter de oude centrale bezig om hun daar aanwezige stoomwalsen, stoomtractoren, ja zelfs stoomauto's te poetsen en op te stoken, om deze gereed te maken voor vertrek naar de kade. Een van hen is Rob van Deventer. Hij is tevens lid van de organisatie en belast met de coördinatie van alle stoomwalsen, straatlocomotieven en andere stoomvoertuigen die zelfstandig kunnen rijden. Hoe is de heer Van Deventer persoonlijk met stoom in contact gekomen? Nou, dat is een lang verhaal, maar ik kom uit een zeer zeevarende familie. En dat waren allemaal scheepkapiteins, stuurlieden en dat soort dingen. Maar ik moest een bril dragen en er bleef alleen de machinekamer voor mij over. Dus ik ben op de ATS voor scheepswerktuigkunde in Amsterdam geweest en heb daar geleerd voor machinist. En zodoende kwam ik in de stoom terecht. Maar ik was ongeveer de laatste jaargang die ook nog stoom op school kreeg. Dus vandaar. Maar ik hoopte toen dat ik niet op een stoomschip terecht kwam met al die vuil en die smerigheid en toestand, zo'n mooie dieselboot, dat leek me veel beter. En zo ben ik dus op een gegeven moment toch in de zeevaart en alles terechtgekomen. En wilde dus eigenlijk weinig met stoom te maken hebben. Ik kende dus iemand die een stoomwals had. En daar ging ik dan wel eens kijken en dan dacht ik eigenlijk dat die man een afwijking had. Want zo smerig en zo vies en zo vet en wat kun je ermee doen? Tot wij in Engeland op een evenement kwamen. Een vriend van mij heeft daar verschillende stoommachines. En zijn machinist was plotseling verhinderd. Hij zei, wil jij van het weekend mijn stoommachine rijden? Nou ja, ik wil het dan wel eens proberen. Nou, en na dat weekend was ik besmet en het is nooit meer overgegaan. MUZIEK.